Hier door de Halenhof. En als je leek voor de eerste keer doen, dan kan ik gewoon op een schoen zitten. En dan leert je dat kindje allemaal. Als ik tegen u zeg, shine! Laat de zon in je hart erop. Die belasting stond, kruis voor het. Gewoon goed in de hoofd.
zoon, Prins Brian, die staat op de verder op die andere hier. Zeker veilig. Esten op het veld zien die boeren op het land. Het gezicht door de zon, dans vooral.
En hij moet nu nog niet weg naar Doorzettersriek. Dus we gaan hem niet te lang ophouden. Ik vroeg heel graag onze stadsjeugdpunt Stijmen om het werken van 2018 te overhandigen aan onze Frans. En kijk eens, Leefvast Lovenspring, hij heeft een medaille om, want Frans Teunis is de trotse bezitter, net zoals Beppie Kraft, tussen de voetsporen van Beppie en heel veel anderen, de Piet Giesbergsmedaille, de hoogste onderscheiding van de shortfotten in Geleen-Zuid. Nogmaals, van harte proficiat. En hoe heb ik het werkje van 2018 hoe het van onze stadsjeugdpunt Stijmen de eerste. Het wordt morgen 72. Zoals ze niet zeggen, hij heeft daar een rondje daar gezegd. Maar je hebt nog geen bonnen, want we zien helemaal geld niet voor ons. Sorry, joh. Alsjeblieft, en het hangt van onze stadsprins, Brian de Eerste, de jaarmedaille. En die ging even over de Piet Giesbers medaille heen, maar die deze dadelijk aanvallen met zijn video doorzetten. Het hangt van onze stadsprins. Kijk. Dat deed de Piet Giesbers medaille F11. Het protocol, daar wint Frans prima alles van. Goed Henk van onze stadsprins, Brian de Eerste, de jaar medaille 2018. Die zal ik ook graag op de gasten nog. Als je als je weet, zal ik ook uit om ons te doen. Geweldig dat we zo'n rasartiest en rascarnavalist hier mogen hebben. De zaak in de Rubbelstuk en ja, vroeger gedaan in de van dit medaille van de naast 2018 geleid van altijd. En geweldig dat ze dat allemaal gaan hebben vanaf Amsterdam. En hebben ze al zeer verdiend. Dankjewel, Jan. Beste Frans, nogmaals, namens allen, dankjewel. En heel graag de voeten in Wilbeek en de Utermans S. Aafmans voor